Conta de 1 tot 10. Tellen van 1 tot 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Escucha y repite. Luister en herhaal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Va bien, ahora por conta de 1 tot 10. Gefeliciteerd. Nu kan je tellen van 1 tot 10. Conta de 1 tot 19. Tellen van 11 tot 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Escucha y repite. Luister en herhaal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Va bien, ahora por conta de 1 tot 19. Gefeliciteerd. Nu kan je tellen van 11 tot 19. Conta de 20 tot 100. Tellen van 20 tot 100. 20, 21, 22, 23, Ga door met tellen door simpelweg nummers toe te voegen. 20, 21, 22, 23, 24, etc. Let op, de laatste letter van het tiental verandert altijd in een I, wat n betekent. Bijvoorbeeld 35 35, wordt 35, 30, 31, 40,
50, 60, 70, 80, 90, 100. Escucha y ripeti. Luister en herhaal. 20, 21, 22, 23, 30, 31, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Va bien, vuelvo por conta de 20 te 100. Gefeliciteerd. Nu kan je tellen van 20 tot 100. 20, 21, 30, 32, 40, 43, 50, 54, 60, 65, 70, 76, 80, 87, 90, 98, 100, 109. Final de les 2. Einde van les 2.